zeggen, dat geeft eigenlijk ook weg. Dan gaan we weer een euro pakken en eens kijken of dat lukt. Het beste wordt geleid te BNR, zei je. Zat hebben we die gekke die van de Lijntjurel. En die hebben de carnavalsclub bezig door ons en de Sweatyballs met president John Legge. Welkom met geliezen, hartstikke goed. Putenmars is opmars, maar Angelika denk ik even nu op. Ja, herzlich willkommen hier bei uns. Zeta hat eine Idee. Einmal für die Spaßkapelle hier aus den Niederlanden. Herzlich willkommen.
noch eine geht noch rein, eine geht noch rein.